De Philomeen van Chevemet bestaat 125 jaar en dat wordt natuurlijk gevierd. En het is een mooie aanleiding om hier eens te komen kijken op de repetitie van Koninklijke Harmonie Sint Philomena Chèvremont. Jos Kuipers hier naast me is de dirigent van Sint Philomena Chèvremont. En Jos, daar had je nog een paar van die clubjes, hè? Ik heb er in totaal 6, joh. Ja. 2 in Brabant en de andere in Limburg, joh. Ja. Nou ja, dat weet ze wat ze te doen had. Wensen de Philomeen moest in scholen op de muzikaliteitsladder, op de hiërarchie van de amateurmuziek. Wie hoog zit er voor dan? Nou ja, het is natuurlijk de keuze van het orkest is ooit geweest om niet meer op concours te gaan. Maar als ze dan een bepaald niveau zou moeten toekennen, dan zou ze zeg maar tussen de derde en tweede divisie in zitten. Oké, dus dat is heel behoorlijk. En, want ja, dus is geen concoursen, maar wel genoeg optredens. Hè? Ja, ze proberen eigenlijk het niveau te handhaven door echte aanspruchsvolle, zoals ze dat hij zeggen, concerten te geven met chique thema's. En proberen daar uitdaging uit te halen. En dat lukt eigenlijk vrij aardig. Ja. Wie deed ze dat met de keuze van repertoire? Deed je dat? Is dat een overleg? Nou, we hebben een zogenaamde werkgroep, of bij een andere korps zou ze kunnen zeggen een muziekcommissie. We hebben een werkgroep waarin we bij elkaar gaan zitten en eigenlijk zeggen van nou, wat kunnen we het beste doen om een concert zo goed en zo snel mogelijk in te vullen. Ja. Oké. 124 jaar, dan moest ze natuurlijk toch wel even nog het extra zoete kas halen. Ja, nou ja, we hebben een heel programma voor volgend jaar. Het jaar is natuurlijk al afgelopen augustus ingezet. En het komende concert is zeg maar het eerste daarvan. En dat schiet dan natuurlijk ook met het jubileum van Immer en Never. En dat was voor ons een eerste gelegenheid om een leuke concert samen te stellen. Het volgende is het kerstconcert, wat een speciale invulling krijgt. En we zijn natuurlijk bezig in komende juni om dan een groot concert te geven in het Hub in Kerkrade en door een heel mooi concert, een fijn concert te geven. Ja. Daar wens je voor alle succes mee. Dankjewel. Dankjewel. Heel gedaan. Joost Pauwbeck is voorzitter. En dat al ongeveer een jaar of 30. En daarvoor was hij ook al een jaar of 25 lid. Dus hij weet wel ongeveer hoe dat hier in elkaar zit. Voorzitter van een stolse verein, geloof ik. Ja, zeker. De Koninklijke van Chevemet is een verein voor stoot op te zien. Met een zeer rijke geschiedenis en geweldige ervaringen in het verleden. En ook voor de toekomst hoffen we natuurlijk. Ja. Kijk, zo'n 127 jaar geleden, toen begon ze natuurlijk veel van die korpsen van hoe te koel. Of er waren een pastoor die dat wel, of een notabele, maar die zit begon beter Schuster. 4 zonden inderdaad, 1899 in een Schusterij. Met een paar lui van Chevemet, weer wechselen, had die BNE en die vonden eigenlijk dat het ziet wordt dat toen dat ziet nog de gemeenschap Chevemet. Toch op grootste afstand nog van Kerkrade dat die ook een eigen harmonie kreeg. Ja. En dat is gelukkig, kan ze zeggen, want het is tot op nu een bloeiende vereniging. Het is niet immer even gemakkelijk geweest, maar daar had er winkel in rug. Nu op dit moment hebben we zeker niet klaar in dit ziet. Ja, tijdens corona, ja, daar hebben we dingen veel online gedaan en zo. Maar in die tijd, wat ook moeilijk was, hebben we toch nog meer wie 10 nieuwe leden gekregen. We hebben zelfs nu 3 leden uit de Oekraïne bij de verein. Ja, maar we hadden nog zwart zitten, ja, in de jaren 70. Toen waren we nog met 40 man. Dan zijn we met de opzorg op een vrachtwagen gegaan. Goed dat we ja niet meer uitstrekken. Maar jod, dankzij onze nester Willy Mennens is er verein toen toch samen met de Martin Handels. Die had ervoor gezorgd dat we aan schoenen kwam. En onder onze eredirigent Gerrit Holz is toen de verein weer jangen groeien en bloeien. Ja, en ja, in de jaren 60 was het natuurlijk een topverein. Hoor. De goede voor ons mensen met de Vilverborgs en de jongen van Torn. Ja, maar er zijn nog wel veel beroepsmuzikanten toen dat Sidus vuur komen. Dat in combinatie met het slessen van de koel.
Ja, de jongere wens bergaf. Maar gelukkig is het nu wel een crescendo. Ja. Nu is Giekerkorps natuurlijk ook Brixig-Tranak om maar jeugd erbij te krijgen. Dat gaat ook niet van alleen. Maar daar had er ook een goed recept voor, hè? Nou, we voorhanden inderdaad een leuke groep met jeugd. Ja, recept zou ik dit wel in dubben. Vrouwen leidden onze barbecue een paar weken geleden. Lopen door 30 kinderen, maar die zijn grotendeels van haar eigen verein. Dus wat dat betreft dan ik wel hoop dat dat Jotje heet. En ja, verdund ook acquisitie bij de scholen. Maar Jot verzet hij met een paar vereinen nog momenteel in dezelfde vijver te vissen. Dus vooraf onder leiding van de Stan Hoos. Die deed dat erg met veel enthousiasme dat die jeugd zich allemaal meer verbonden voelt, ook bij de verein. En we proberen er nog overal bij te betrekken waar mogelijk. Ja, we kunnen het anders zeggen, dan dran en hoort Paul. Ja, dat Jon voor zeker doen en hier zien we wel bij Knipperploep. Het instrument wat toespeelt, ik sta een hobo. Dat klopt. Dat klopt helemaal en dat is hartstikke goed, hè. Maar ik ken dich ook ergens anders van. Ja, dat klopt ook. Vertel eens. Ik kom eigenlijk uit Welten. En ik speel ook bij TOG in Welten. Oh zo, en de kunst Filomeen even uithelpen, of wie had ik dat? Ja, dat hebben ze me gevraagd. Ik denk dan. Oké. Hey, want toen moest met de ene hobo moest tegen al die dwarsfluiten en die klarinetten op. En dan had ik het nog net. Dus voor de trompetten en de sax en zo. Dat moesten die mannetjes storen, hè? Of die vrouwtje, dat kinderen nog. Ja. Maar dat gaat hartstikke goed. Du speelt dwarsfluit. Dat is niet zo gemakkelijk, hè? Nee, ik vind het een heel mooi instrument. En eigenlijk als je het wilt, krijg je het snel onder de vingers. Ja. Maar hoe lang heb je erover gedaan? Ik ben op vrij latere leeftijd ermee begonnen. En eigenlijk ben ik er heel snel wel doorheen gegaan. Okay. Nou ja, hartstikke mooi. Hoe heet ze ook alweer? Bedien Stenberg. Nog aspiraties in die richting? Hoe bedoelt u? Oh, je kent er helemaal niet meer. Dat was vroeger een bekende artiest, die was dwarsfluitist. Nee, maar hey, veel succes daarmee. Dankjewel. Esmeralda, dat is ook aan het proeven wie een gek. Esmeralda, wie lang deed je dit al? Al bijna 25 jaar. 25 jaar en immer bij de Filomeen? Immer bij de Filomeen. Dus du bent eigenlijk ook nu echt een van de feestvarkens, kan ze zeggen. Kreeg ze ook een gouden medaille of zo? Nou, dat weet ik nog niet, maar ik krijg misschien eng. Ja. En de speelt klarinet, maar daar had zich de best vanuit de jeugd best binnengestroomd? Nou, of? ik ben, wie ik 38 was, geloof ik, bij de dochter en toen ben ik ook begonnen. Okay. Zij instromer? Zij instromer. Ja, en ik kon je nooit lezen, dus had ik alles moeten bijbrengen. Nou, dat had ze dan goed gedaan. Oh, ja. En muziek maken maakt spaß, hè? Ja, dat is schon. Een schöne verein hebben en het is een grote familie. En ja, het freut zich richtig dat ze samen kunnen spelen. Ja. De Max op die manier een chique reclame voor de muziek en voor harmonie, koninklijke harmonie, Sint Filomena's Chevron. Dan you know. Dank je. Alsjeblieft.